dus weer niet goed. Zit die verkeerd ingesteld. Dit is, weet je, dit is een hartstikke moeilijke camera. Dus ik ben zo handig met grote camera's, maar niet met kleine. Ik heb nooit een opleiding gehad. Ik heb op een gegeven moment met mezelf, tegen mezelf gezegd, ik geef mezelf 5 jaar. En dan moet ik dus ervan kunnen leven. Het grote geluk is dat ik in die vrouwenbeweging zat. Dat is daardoor ook begin geweest. En ik zat in de vrouwenkrant. Ik heb zoveel verschillende dingen gedaan. Maar bekendste vrouwen kennen mij het beste daarvan. Ik heb veel geluk gehad. Ik ben van het een in het ander gewond. En ik heb heel veel projecten gedaan. Ik was echt een fotograaf van de projecten. Dan krijg je een som geld. En dan, soms ben je rijk en soms ben je arm. Ik ben goed in sfeer. Dat ik een beetje vrij kan rondlopen, dat vind ik leuk werk. Dan geniet ik van zo'n jongen. En dan heb ik het moment, weet je. Ik voel het aankomen en dat hij die leraar even aanraakt. Ik probeer een verhaal te vertellen. En dat is leuk. Dat kan ik ook. Het was nog nooit gemaakt, hè. Ik had een man gesproken die zei, er is nog nooit over gehandicapten een boek gemaakt over seksualiteit en erotiek. En dat heb ik in mijn oren geknoopt. En ik zou je vertellen, ik kende geen één gehandicapte. Ik geloof 1. En ik had nog nooit... Ik vond dat ook wel moeilijk. Dit vind ik een bijzonder verhaal. Deze vrouw zit in een rolstoel en kan eigenlijk heel weinig. En die komt 1 keer in de maand, komt deze bruine man die daar ligt, komt bij haar, dat wordt ook betaald. En dan is het eigenlijk meer een knuffelsessie dan dat er gevreeën wordt. Maar voor haar geweldig, want ze wordt aangeraakt. En hier hebben we gigantisch veel publiciteit mee gehad. Ik heb over elk onderwerp heb ik foto's. Mensen hebben heel vaak tegen mij gezegd, hoe kun je dit fotograferen? Maar via een camera kun je alles. Denk wel eens, als ik dit niet had ontdekt, was ik wel het leven heel saai geweest, of was ik een heel saai mens geweest. Of weet ik, was misschien wel aan de drank geraakt of zo. Ja, dus van mijn geluk in mijn leven is dat het zo gebeurd is. En dat het allemaal een logische volgorde heeft.